Hallo, vandaag ga ik laten zien hoe ik deze kaart heb gemaakt. Hiervoor heb ik gebruik gemaakt van de Lindy Flat Magical in de kleuren Hawaiian Island. En bossingpoeder in de kleuren Byzantine Bronze en Oakleaf Olive. En ik heb gebruik gemaakt van 3 sprays. De Klitsprits Cactus Cold, Starburst Pretty in Pink Pink en Bougainvillea Fuchsia. Verder gebruik ik folie aquarelpapier op het formaat 10x15 en een reststukje wat overblijft. Ik neem de kleur South Shore Sand en doe met behulp van een klein lepeltje wat in een bakje en leng dat aan met water. Met een kwast, omdat het hier verder toch gaat gebruiken, meng ik de poeder met het water. Wanneer de kleur nog iets te donker is, kan je wat meer water gebruiken. Ik verf het papier, laat het goed drogen. Dit kun je doen met behulp van een heat-tool of aan de lucht. Om het papier wat donkerder te maken, breng ik een tweede laag aan en laat ook deze goed drogen. Hier en daar breng ik nog wat strepen aan, zodat het geheel niet te glad wordt. Op een stukje stempelkarton spray ik met 3 kleuren. De Klitsprits Cactus Cold, Starburst Pretty in Pink Pink en Bougainvillea Fuchsia. Doe dit wel in een spuitcabine of een kartonnen doos. Dep eventueel wat inkt op met een stukje keukenpapier en droog met de heat tool. Je ziet de mooie glans van de magicals op het papier. Met Versamark maak ik een stempelafdruk van My Favorite Things en bestrooi deze met een bossingpoeder in de kleur Byzantine Brons. Dit verhit ik met de heat tool. Op het strookje papier stempel ik dezelfde stempelafdruk en ik strooi hier de embossingpoeder Oakleaf Olive overheen en verhit dit met de heat tool. Open your eyes. Look around you. Op een strook beige kaartstok plak ik een stuk wit papier waarop de kaart komt. De kaart plak ik vast met dubbelzijdig tape. Beautiful life. Het strookje snij ik op maat. Uit een stuk wit kwartstok maak ik een matje waarbij ik de boven- en onderrand afscheur. Beide onderdelen plak ik op elkaar en met foamtape komt dit op de kaart. Paint the sky your favorite color. Your favorite color. Paint the sky. Met de stanzen van Tetrad Lace stans ik wat bloemetjes uit het rood gemaakte papier. Op de randjes doe ik het glossy accent en strooi hier een bossingpoeder overheen in de kleur Byzantine Bronze. Dit verhit ik met de heat tool, maar niet te lang. Want de glossy accent gaat bollen en dat geeft een leuk effect. Don't waste time. Open your mind. Have no regrets. Paint the sky your favorite color. De bloemen plak ik op elkaar en werk ik af met een mooie pearl van Kraft Consortium. Met de blaadjes, stanzen van Tetrad Lace, maak ik blaadjes. En verder werk ik de kaart af met een roosje en een stukje touw.
Op een reststukje wit papier stempel ik de tekststempel en plak deze op de kaart. Bedankt voor het kijken naar deze video.